Goedenavond allemaal, fijn dat u hier weer aanwezig bent, zelfs op deze warme avond. We gaan zien wat de Heer voor ons heeft. En ik wil met u het woord openen en dat is 2 Petrus 3. 2 Petrus 3 en we gaan lezen vers 1 tot en met 13. Ik hoop dat u het met mij samen wilt opzoeken en meelezen. Het heet de Dag des Heren. Petrus 3, vers 1 tot 13. Dit is reeds de tweede brief, geliefden, die ik u schrijf. In beide tracht ik uw zuiver besef door herinnering wakker te houden, om aan de woorden te denken die door de heilige profeten tevoren gesproken zijn, en aan het gebod uw apostelen van de Heer en Heiland. Dit moet gij vooral weten, dat er in de laatste dagen spotters met spotternij zullen komen, die naar hun eigen begeerten wandelen en zeggen, waar blijft de belofte van zijn komst? Want sedert de vaderen ontslapen zijn, blijft alles zo als van het begin der schepping af geweest is. Want willens en wetens ontgaat hen dat door het woord van God de hemelen er sedert lang geweest zijn en de aarde die uit en door het water bestaat, waardoor de toenmalige wereld is vergaan, verzwolgen door het water. Maar de tegenwoordige hemel en aarde zijn door hetzelfde woord als een schat weggelegd, ten vuur bewaard tegen de dag van het oordeel en van de ondergang der goddeloze mensen. Doch dit ene mag u niet ontgaan, geliefden, dat één dag bij de Heere is als 1000 jaar en 1000 jaar als 1 dag. De Heere talmt niet met de belofte, al zijn er die aan talmen denken. Maar hij is langmoedig jegens u, daar hij niet wil dat sommigen verloren gaan, doch dat allen tot bekering komen. Maar de dag des Heeren zal komen als een dief. Op die dag zullen de hemelen met gedruis voorbijgaan en de elementen door vuur vergaan en de aarde en de werken daarop zullen gevonden worden. Daar al deze dingen dus vergaan, hoedanig behoort gij dan te zijn in heilige wandel en godsvrucht, vol verwachting, u spoedende naar de komst van de dag Gods, ter wille waarvan de hemelen brandende zullen vergaan en de elementen in vuur zullen wegsmelten. Wij verwachten echter naar zijn belofte nieuwe hemelen en een nieuwe aarde waar gerechtigheid woont. Tot zover. Vers 9, daar wil ik nog even naar teruggaan, dat zegt: sommigen zeggen dat hij treuzelt. Maar het is niet zo. Hij wacht alleen met het vervullen van zijn belofte. Waarom? Omdat hij zoveel geduld heeft. Hij wil niet dat er iemand verloren gaat, maar dat alle mensen, niet sommige, niet bepaalde mensen, maar alle mensen tot bekering komen. Dat is zijn hartsverlangen. En daarmee mogen wij blijven bidden en moeten we blijven bidden voor de mensen die verloren dreigen te gaan. Dat we mogen bidden van: Heer, raak mijn hart aan. En Heer, als ik in de stad loop of mensen ontmoet, Heer, leid mij door uw Heilige Geest wat ik hen mag zeggen. Opdat zij weer een zaad mogen ontvangen. En dat je mag bidden van: Heer, het was misschien een kort moment dat ik met deze persoon mocht spreken. Maar Heer wil meerdere mensen geven op het pad van deze persoon. Dat deze uiteindelijk toch helemaal tot geloof mag komen. En dat wij misschien ook het zondagsgebed met ze mogen bidden. En denk niet van: ja, het was maar een klein moment wat ik heb mogen geven. Maar weet altijd dat er voor u of na u altijd mensen zijn die God ook gebruikt. En dat uiteindelijk, misschien na een paar maanden, misschien na een jaar, dat mensen toch het hart aan de Heer geven. Ik heb het zelf in mijn leven ervaren
dat een vrouw van mij jaren heeft gebeden. En uiteindelijk ben ik ook tot geloof gekomen. En ik ben God allereerst dankbaar, maar ik ben ook de vrouw dankbaar die bereidwillig was om voor mijn behoud te bidden. En daarom moedig ik u daar ook in aan. We gaan even naar 1 Johannes. Gaan we even iets verder. En 1 Johannes 1, vers 8 tot 10, maar ik begin toch maar even bij vers 5. De wandel in het licht. En dit is de verkondiging die wij van hem gehoord hebben en u verkondigen. God is licht en in hem is in het geheel geen duisternis. Indien wij zeggen dat wij gemeenschap met hem hebben en in de duisternis wandelen, dan liegen wij en doen de waarheid niet. Maar indien wij in het licht wandelen, gelijk hij in het licht is, hebben wij gemeenschap met elkander. En het bloed van Jezus zijn Zoon reinigt ons van alle zonden. Indien wij zeggen dat wij geen zonde hebben, misleiden wij onszelf. En de waarheid is in ons niet. Indien wij onze zonden belijden, is hij getrouw en rechtvaardig om onze zonden te vergeven en ons te reinigen van alle ongerechtigheid. Indien wij zeggen dat wij niet gezondigd hebben, maken wij hem tot een leugenaar en zijn woord is in ons niet. Tot zover. Jezus nam de zonden van de hele wereld op zich en verzoende ons zo met God. Maar hoe kunnen we er zeker van zijn dat we bij hem horen? Het antwoord vinden we in het woord. Als we doen wat hij zegt. Wie doet wat God van hem vraagt, is vol van zijn liefde. En daaraan is te zien of je een christen bent of niet. Als iemand zegt dat hij God kent, maar niet doet wat hij zegt, dan zegt het woord ook, dan is hij een leugenaar. We moeten elkaar zonden bekennen. Elke dag doen we wel wat fout. Het zij in ons handelen, in onze wandel, in ons spreken, maar ook in ons denken. Maar God is getrouw als wij belijden, Heer, vergeef ons dat ik niet gedaan heb vandaag wat u eigenlijk van mij verwachtte dat ik zou doen. Maar Heer wil me vergeven. En dan zegt de Heer, ik vergeef je. We mogen dan weer opnieuw beginnen. Elkaar lief hebben met de liefde van de Heer. We moeten geen hekel aan hem hebben. Dan is het werk voor ons om deze persoon bij de Heer te brengen. Stel dat iemand op uw pad komt en heeft zo'n raar taalgebruik. Dat je denkt, dat je bij voorbaat al, en dat zit ook wat in de mens. Dat bij mensen de zin eigenlijk aan wat voor ogen is. Maar gelukkige goddank ziet God aan wat er in het hart van de persoon is. Maar daardoor kunnen we iemand heel snel veroordelen. Nou, God wil dat niet. Hij wil dat we elkaar lief hebben. Ondanks ons denken. Ondanks wat we zien. En dat gaat dieper. Dat gaat verder dan alleen maar lief hebben. Dat is intens lief hebben. En dat kan alleen maar met de liefde van de Heer. Houd niet van deze wereld en wat deze wereld te bieden heeft. Het zijn zondige begeerten, hebzucht en hoogmoed die door wereldse macht en bezit is ontstaan. Maar al wie doet wat God wil, zal eeuwig leven. De antichrist zal komen. Er lopen op dit moment al heel wat vijanden rond van Christus. We horen anders te zijn. De Heilige Geest is in ons komen wonen op het moment dat we hebben aangenomen. En daardoor kent u de waarheid. Maar we moeten wel leren de waarheid van de leugen te onderscheiden. Wie is een leugenaar? Het is degene die zegt dat Jezus niet de Christus is. Die een vijand is van Christus. Een antichrist, omdat hij niet gelooft in God de Vader en zijn Zoon Jezus.
De Heilige Geest is uw leraar. En de Heilige Geest wil dat u één blijft in hem. Laten we gaan naar 2 Petrus 3, vers 8. Daar staat toch dit ene nog niet ontgaan, geliefden. Dat één dag bij de Heer is als 1000 jaar en 1000 jaar als 1 dag. De Heer toont niets met de belofte. En talmen, dat wil zeggen treuzelen. Ik heb het zo net ook al gezegd, maar ik krijg toch mijn hart om het nog een keer te zeggen. De Heer treuzelt niet met de belofte. Als zijn er die aan treuzelen denken. We zeggen van als die God van jou zo goed is, waarom doet hij niet dit, of waarom doet hij niet dat, of waarom schiet hij niet op? Maar hij is geduldig, langmoedig, jegens ons allemaal. Daar hij niet wil dat sommigen verloren gaan, maar dat allen tot bekering komen. Onze eigen wil en onze geest van onafhankelijkheid moet verbroken worden. We moeten niet doen wat wij willen. En we moeten niet onze geest aanhangen, we moeten zijn geest aanhangen. Dan pas kan God zijn wil in ons leven doen. En wat hij doet, is niet op onze tijd. We denken dat vaak. Maar al wat hij doet, doet hij op zijn tijd. Als je leest in het woord, dan zal je ontdekken dat God vaak zegt of schrijft. In Engels zegt hij in due time. Op zijn tijd. Dus het is niet op onze tijd. En er is een seizoen. En het is niet ons seizoen, niet dat wij dat willen, maar hij bepaalt ook de seizoenen. Wij kunnen daardoor wel eens teleurgesteld raken als het niet gebeurt op onze tijd. En we worden vaak wel eens ongedurig. Maar hij zegt zelf, wanneer het tijd is, dan zal het geschieden. En als we moeten wachten, dan is dat een les voor ons om te leren vertrouwen op hem. Daarnaast wil hij ook dat wij groeien in de relatie. De relatie met hem, maar ook in zijn genade die je zal helpen stand te houden in de waarheid. Al wat ik zeg staat in het woord geschreven. Komt niet van mij. Soms bevrijdt de Heer ons van iets, maar soms laat hij ons er ook doorheen gaan. De keuze moeten we aan hem overlaten. En weten dat de overwinning zal komen, niet omdat wij dat zeggen, maar omdat God zegt, alles door geloof. Hebben we geloof? En geloven we in zijn genade? Dat hij in onze noden tegemoet komt, dan zal hij doen wat wij niet kunnen. Als we in 1 Johannes beginnen te lezen, dan staat er boven, God is licht. Leven in het licht betekent dat we een oprechte vriendschap en een open en eerlijke communicatie hebben met hem. Dat we een goede tijd samen met hem hebben. En weet u, als we beginnen te bidden, en ja, ik begrijp best dat het soms moeilijk is om te beginnen. Maar vertel hem maar hoe liefdevol hij is. Hij zegt in zijn woord, ik ben liefde. Dank hem voor zijn liefde. En dank hem dat je bent gered voor eeuwigheid. En dank hem dat hij die enorme, geweldige, eigenlijk ja, een pijn heeft doorstaan die niet te beschrijven is. Maar dat hij dat voor ons heeft gedaan. Dat door het dopen, we zijn hier allemaal gedoopt, dat we ja, het oude leven hebben mogen afleggen. En dat we een nieuwe schepping zijn geworden. Dat is wauw, dat is fantastisch, dat is geweldig. En dat we ja, hem daar ook voor mogen danken, maar dat we ook vragen mogen stellen aan hem. En te zijner tijd zullen we het antwoord krijgen. Of misschien dat we een karaktereigenschap hebben, dat we zeggen, nou Heer, het hoort eigenlijk nog een beetje bij mijn oude leven. Maar Heer wil er ook aan gaan werken. En misschien nieuwe dingen. Kijk, mijn man die zegt wel eens van,
Ja, ik mag ook echt nog wat meer geduld leren. Dat probeer ik hen ook te helpen. Ja? Dus we doen nog wat we kunnen. Dat is niet in één dag, maar het is een proces. En soms denk ik wel eens, hier, we zitten nu al in de eindtijd, en dan denk ik, Heer, ik raak soms uw liefde een beetje kwijt. En waar komt dat door? Dan ga ik mezelf ook onderzoeken. Dan zeg ik, Heer, ik kom er weer achter dat ik nog te weinig lees in uw woord. En u klopt aan mijn hart. God wil, juist in deze tijd, deze cruciale tijd, dat wij het woord gaan lezen. En dat we in hem blijven. God spreekt ook door zijn woord. Maar hij wil dat woord ook gebruiken. Het is een liefdesbrief. Dus hij wil je met liefde omarmen. Maar ook bemoedigen. Hij wil je helpen. Hij wil je troosten door het woord. En ja, door te lezen, ja, komen bij mij ook wel eens vragen naar boven. Van, hoe bedoelt u dat? En hij geeft me dan een antwoord. Dan ben ik zo blij. Dan merk ik dat de Heilige Geest in mij begint te werken. En weet je, dan heb je een goede tijd met hem. Want je bent samen met hem. En je mag hem alles vragen. Dus, de laatste tijd vraag ik de Heer ook meer van, Heer, wilt u daar aan werken in mij? En dat vind ik best moeilijk hoor, dat zeg ik ook eerlijk. Het is niet makkelijk, hè, om ja, toch met een beetje schaamtegevoel naar de Heer toe te gaan. Van, Heer, ik doe het niet altijd goed. Ik doe het best wel vaak fout. Ik kan heel snel boos zijn op iemand. Terwijl ik dat niet wil zijn. Dan zeg ik, Heer, ik geef mijn boosheid aan u. Heer, wilt u mij liefde geven? Liefde voor mijn medemens. Liefde naar u toe, Heer. Maar Heer, dat de relatie ook ja, meer open wordt. Dat ik ook echt alles bij me mag leggen. Ik mag dat. Maar het doen is vaak twee, hè. Als we dat gaan doen, dan gaat hij ook naar de slag. En dan zie je na een periode van tijd, soms is dat na een paar weken, soms is dat na een maand, dan denk je, hé, ik ben weer veranderd. En hoe kom je erachter? Dat mijn man soms zegt van, god, ik ben de laatste tijd wat milder. En daar dank ik de Heer, mijn man natuurlijk ook voor, maar het is de Heer die het bewerkt. Dat moeten we nooit vergeten. Als we leven in Gods licht, dan is er iets verborgen. We kunnen ons verborgen houden en we kunnen de dingen waar we veel moeite misschien mee hebben, kunnen we zeggen van, Heer, u ziet het niet, hè? Jammer voor u, maar God ziet alles. En waarom zouden we het dan verborgen houden? Als we het bij hem leggen, bij het kruis, van, Heer, ik worstel daar nog mee. Of, Heer, dit gaat nog niet goed. Heer, ik wil het afleggen, maar ik weet niet hoe. Maar ik geef het aan u. Ik leg het neer bij het kruis. Heer, wilt u met mij verder gaan? Dan is het een kwestie van loslaten. Nooit weer gaan vissen. Loslaten, want je hebt het al bij het kruis gebracht. En dan gaat hij verder. En je zult versteld staan wat God doet. En dat hij daar ook andere mensen voor gebruikt. Dat is zo mooi. We hoeven niet te doen alsof. We kunnen oprecht en eerlijk zijn naar God toe en dan ook naar anderen toe. We lezen in 1 Johannes ook over Gods liefde. En ik hoop oprecht dat ik alles u zal herinneren. En misschien wel weer opnieuw. Hoeveel God van u houdt. En wij kunnen heel makkelijk zeggen, ja hier God, we hebben u lief. Maar als we dus meer gingen begrijpen hoeveel hij van ons houdt, dan krijg je automatisch die wisselwerking. Dan wil je hem loven, dan wil je hem prijzen, dan wil je hem danken, dan wil je hem zingen, wil je voor hem zingen. Een liefdeslied, speciaal voor hem. En die liefde zal je uitwerken dat het je kracht zal geven en weer anderen mag bekrachtigen met het woord. En mag bemoedigen. En bovenal dat je zijn liefde uit mag geven. Indien wij onze zonden belijden, zal God ons steeds weer reinigen door zijn bloed. Zoals het natuurlijke bloed ons reinigt en zuivert, zal wel het geestelijke bloed ons reinigen van alles wat niet vanuit God is. Er is kracht
in het bloed van Jezus. En daarom is het ook geweldig dat we zo straks het avondmaal hebben mogen vieren. Dat we daardoor weer een nieuwe kans hebben. Dat we dingen weer bij Hem neer mochten leggen. En dat we mogen weten dat Hij de prijs betaald heeft voor ons. En dat als we het bloed drinken, dat Hij ons wil reinigen. Dat Hij ons wil herstellen. Dat Hij ons wil genezen. Belijden zet de kracht van zijn reinige bloed in werking en was het schoon en zuivert het. Johannes 2 vers 15 zegt, we moeten de wereldse dingen niet lief hebben. We moeten niet onze wereldse bezittingen voor mensen zetten. We moeten eerst voor God gaan, dan naar mensen en de rest komt vanzelf. Want God weet wat we van nodig hebben. Wat we wel moeten doen, is God liefhebben. Met heel ons hart, met heel ons ziel, met ons hele verstand. Maar we moeten de wereld niet behagen. We moeten het niet liefhebben. We mogen er wel van genieten, maar het moet ons niet beheersen. Het moet ons niet in bezit hebben. Het leidt ons alleen maar af van de doelen die de Heer voor ons in petto heeft. Het helpt ons om te bidden dat zijn liefde naar hem toe, onze liefde naar hem toe, nog intenser en meer geworteld gaat worden. Amen. Ik heb niet zo'n lang woord dit keer, maar ik heb tot slot 1 Johannes 3 vers 9. En we hebben het al een paar keer genoemd. Dat God wil dat iedereen tot geloof komt. En dat we ons leven zo moeten leiden dat de anderen die in de wereld leven, in zonde leven, ze kunnen vertellen dat de zonde tot nergens toe leidt. Ja, tot de dood, maar niet tot eeuwig leven. En één vrouw die schreef het heel mooi, daar wil ik mee eindigen. Zij zei, ik was een fulltime zondaar en zo nu en dan deed ik iets goeds. Maar nu, nadat ik na vele jaren een diepere, persoonlijke relatie met God heb opgebouwd en in het woord heb doorgebracht, concentreer ik me nu op een fulltime gehoorzaam kind zijn van God. Ik maak nog steeds fouten, maar niet meer zoveel als ik vroeger deed. Ik ben nog niet waar ik moet zijn, maar ik dank God dat ik niet meer ben waar ik toen was. Er zijn tijden waar ik per ongeluk nog wel eens fouten maak. Maar het is niet mijn verlangen om het van mijn hart om verkeerd te doen. Ik zondig niet opzettelijk of bewust. Ik maak er geen gewoonte van om te zondigen. En laat niet toe dat deze gelegenheden mij onzeker maken. Ja, ik doe nog niet altijd alles altijd goed. Maar ik weet dat ik het oprecht goed wil doen vanuit een zuiver geweten en een oprecht hart. En ik moedig u ook aan om naar uw zonden te kijken en de fouten die we misschien nog zullen maken of die we al hebben gemaakt, maar ook op dezezelfde wijze te kijken naar uw hartsgesteldheid. En ik heb vanavond, de Heer gaf het me op het hart om het kruis daar neer te zetten. En ik wil u ook uitnodigen dat als er dingen zijn, en het is niet de bedoeling dat u dat allemaal aan mij vertelt, maar breng het naar Jezus toe, breng het naar het kruis. Breng al uw zonden daar en de Heer wil u genezen, wil u herstellen, wil het u vergeven, opdat u weer verder kan. Als er een blokkade is en u denkt, ik kan niet verder of ik groei niet echt meer, breng het bij Hem. En Hij wil zo graag met u verder gaan. En daarmee wil ik u ook bemoedigen en ik wil u zegenen op deze weg en op deze daad. Amen.